Welkom bij Neet op Vreed. De laatste Frieske middagskrantenrollen Joert van de Parsen. Het wie dus voor het laatst dat de kranten middags bij jou in de bus valt. Van Tiesday aan wat krantenlezend Friesland op ziek naar een nijritme. En wat masten die studenten nou juist bij die rugzaak Sint Jasper S? Nou, Peter van die zitten hier bij u. Ja, jongens, ik kan me heel wat vaststellen van een leuk schoolreisje, maar dan ga je hem daarheen. Wat moest hij hem? Nou, we zijn van het Friesland College en we kregen de opdracht om een vonnis te schrijven over de zaak Marianne Vaatstra. Daar ben we al heel lang mee bezig. Ja, je bent ik on het leren hè, om ja, wat meer in die juridische verhaal te zitten en dan nou de boeken erbij op je vrije dag. Ja. En dan kom je maar eens een mooi vonnis of in ieder geval een idee. Ja. Ja. Pittig, ja? Ja, Nou, maar wel heel leuk. spit maar in die boeken. Ja. Oké, intussen zorgen wij even naar al het nieuws wat deze week gebeurd is. Een soort mensen met familie tjoer geweest van een historisch moment. Of ze het nou in de gaten hielden, dat is me de vraag. Maar het was de laatste keer dat deze twee kranten middags op een matte ploften. Van Tiesday af verschenen de Louter kranten en het Dagblad als een Maaskranten. Hier aan tafel, Lutsen Kooistra, Hans Snijder. Welkom heren. Drokke dagen hoor. Drokke dagen, maar wel mooie dagen. Jowien, wat wurg zei je aan het begin. Hans Snijder, voordat we beginnen hoe die kranten, die we dan krijgen als Maaskranten. Even wat nice van deze week ook hoe de Louter kranten. Juist het bericht dat de Louter kranten en het Dagblad van het Noorden bij elkaar komen. In ieder geval in een centrale redactie vorm matten. En dat er weer een haatredacteur Boppen komt. Wat betekent dat nou? Nou, maar je voorstellen. Nee, maar wat betekent dat nou voor jou als haatredacteur? Ja. Die er in Boppen krijgt qua vrijheid. Het volgende. Wij doggen al een heel soort dingen te geren. Wooninko, modebijlagen, straks een bijlage over het oorskje van Koningin Beatrix. En wat we doggen met beide redacties, het is eigenlijk heel simpel. Wat we in Koorsko kennen, dat doffen. Nou, zo kom je, ik die geerwerkje kennen mij binnen Boetelon, een algemeen nijs. Dat wordt een centrale redactie, dat is ik logisch. Daar hebben we natuurlijk al langer over, maar omdat we nou straks een Maaskranten worden, ken dat nou ik. Dus dat leid ik voor de hoorn om dat te doen. En tegelijk had gaat het erom dat de kranten eigenstandig mogelijk binnen. Dus een zelfstandige krant in Friesland, de Louter kranten. En datzelfde geldt voor het Dagblad van het Noorden in Rees en Drent. Ja, want ik heb een eigen haatredacteur. Ja. En daar Boppen, verzin die net, is het zodat wij van doel binnen om alles wat wij digitaal doen flink uit te breiden. En het tweede is dat we ziekje werden weekbladen bij ons te kennen. Plus het feit dat wat er gebeurt, ik nou onhingetje in de functie van wat je neemt een uurtje in het commerciële on. Dus het is in die zin goed dat ik in een eindverantwoordelijk is. Maar in deze tijden dat er dus bezuinigen worden met de mensen knuut, is het dan net vreemd dat er een haatredacteur bij komt? Nee, want er komen nou nieuwe dingen aan en dat budget omdat het in een grote redactionele organisatie wordt, maar dat ik goed onderstuurd wordt. Ja. En dat zien jou net. Ken je dat net wel van alles eigen? Alles kan. Is dat jouw ambitie? Mijn hart leidt bij de Louter krant. Ja? En dat bedoel je ook? Ja. Ja, want ik heb begrepen dat er wat verschil in visie tussen het Dagblad van het Noorden en jou. Jouw collega wil graag wel alles bij elkaar. Ja, en jou zei van nou, ik wil toch echt die kranten houden. Ja, klopt. Maar in die zin zit het wel voor het oorst. Want verzin die net, je gaat het wel ergens over. Maar op dit moment hebben wij een interim directie. We hebben Pieter Sijbersma van het Dagblad van het Noorden. En onze controlling van het Jild en Utjo, Peter Idema en ik. Wij moeten mij eens fjouwen dat er een nieuwe onderhouder is. In afwachting van een nieuwe algemeen directeur. Maar wij een ingrijpende bezuiniging trof hier. Een grote reorganisatie. Dat gaat om mensen, maar heel zorgvuldig. Dus ik kan je voorstellen, dat zijn pittige discussies. En in Gay Fries, if you can't stand the heat, leave the kitchen. Ik bedoel, als iedereen het zin kennen, dan mij wat oors doen. Dus dat moet even heel goed en gedegen tarret worden. Nou, daar zitten we nou middenin. Want het gaat net alleen over wat we te gerden doen kennen met de redactie, maar het gaat ook om in de drukkerij, bij de ondersteuning, bij sales. Want er is wel wat aan de hand. Ja, maar in de bij kost meer geld. Dat is dan misschien de logische redenatie van misschien de lezers die denken, ja, ze moeten nou Maaskranten voor omdat het geld opsmiet. Ja. Dan moeten misschien wel een paar 100 mensen uit. Ja. Is dat
Is dat een rare gedachte? Ja, dat vind ik een rare gedachte. Ja? Het gaat erom dat je op de goede plak en de goede mensen kan omdat er dan wat nodig is. Ja. Oké. En jou moet er dan aan zijn ek je verantwoording al lezen om deze persoon? Ja, maar dat is ik net. Volgens mij ga je altijd wel een baas boven je. En het gaat er uiteindelijk om mijn rol en taak is het meidje van een zo goed mogelijk Leeuwarden Krant. Oké. Nou, hier lezen de 12 varus. Ja. Is dit zo goed van Joet? Hier ben ik wel tevreden hoor. Ja? Ja. Opvallend trouwens. Ik zit er even bij pakken. De koppen erbij. Duiblet, stoornis Jasper S. niet uit te sluiten. IMC, deskundige Jasper S. heeft geen stoornis. Ja. Nou, dan ga ik even naar je collega. Hè? Dat jou maar waarom, hoe mooi het is dat er 2 kranten binnen in Friesland. Want de werkelijkheid kun je van verschillende kanten benaderen. En ja, dit is weer. En dat is ik weer. Dus ik vind net zo nuwer dat wij verschillende koppen hebben. Want allebei klappert. Oké, nou ja, dat is een discussie, daar moet je mezelf maar uit vechten. En misschien de lezer. Nou, nee, ik behoed dat net uit te vechten, want ik denk dat Hans het helemaal eens is. Ja. Het is... Maar het zijn altijd interpretaties. Ik wil toch even naar deze krant, want het is de laatste die het middies verschijnt is. Ja. Ben jou een sentimenteel man? Wakker. Ja? Want ik ben Fries en gereformeerd. Dus ja. Maar wat is er gebeurd met het exemplaar dat je ook kreeg in Joet op je bureau? Dat leidt er nog. En gebeurt er verder nog wat mooi? Nou, eerlijk gezegd, ik denk het net. Want, nee, want ja, het is dezelfde krantenthees die, zeg ik maar zeggen. Alleen jij hebt het op een oor tijdstip maken en bezwargen. Ik vond de oergang van Greut naar het tabloid, dat vond ik volle grutter. En die eerste tabloid hak nog en die laatste Greut formaat hak ik maar nog. dit is er net. Nou ja, het kan wezen dat ik van een jong denk, oké, als dat nog zo graag was, dan heb ik dat wel. Ja, nee, hier deze bewaring. Is dat toch apart? Ja, ik bedoel, we hadden ik even bij stilzien en van de morgen. In die zin weet ik wel mooi, want we waren heel hard werken om dit verhaal nog zo goed mogelijk in te krijgen. En onze deadline is al voeren. Dus Jan Tieneboer, en die had heel hard werk om het correct kleer te krijgen, maar door de eindredactie les foutjes eruit, even discussiëren over de kop. Dus het koor al een keer correct. Ja. Dus die week een mooie, spannende laatste keer. Okay. Wij hebben om 8 uur, hebben wij er even bij stilstaan, dan hebben we oerlis. Ja. Alle chefs van de redacties komen dan om te vertellen hoe het nijs had ze hebben. En dan hebben we het erover, nou dit of dat. En toen heb ik memoreerd dat het de laatste keer weer, dat we maar om 8 uur het maasoerlis hier. Ja. Want vanuit deze is dat eerste oerlis bij u om 10 uur en middags om 4 uur nog weer een keer. En dan is het definitieve? 4 uur? Ja, maar als er om 7 uur wat gebeurt, ja, dan wordt het al jij weer oors. Maar op hemzelf lijkt het me heel aardig om te zien hoe dat aanzien gaat. Maar om het 10 uur zeggen we, nou, dit gaan we Joert doen. En dan om 4 uur wat hebben we? Nou, shot het er aardig uit om. En dan jongens, ja, het zijn al van dan moet het hebben. Ja, want wat, ik bedoel, laten we eerlijk wezen, daar zie je net van waar in dat dit moest. Vanwege heel besparing. Jou bent zelfs haast een beetje stadwonger, omdat louter kranten moest de Duiblet ook wel mooi. Nou ja, ik denk dat de krant uit jou is in Nederland. Die binnen haar ervan bewust dat er een soort jeeltivering is in maatschappelijke bezwaring. Ja. Als je 3 fietsen hebben, met 3 fietstassen, met 3 kranten. Of je hebt 1 fietstas met 3 ASF of 4 sidekranten, dan is dat laatste volle goedkoper. De kosten trouwens, dat maar we wel even zeggen, de kosten van een maatschappij binnen sowieso hoger. Ja? Dus dat we nou maatschappelijk bezwaar vermindert de verheging. We verzinnen het dus net hoor, nee. Ook nog maar zeggen. Nee, maar er zit een paar voordeel nog aan, want dat zei ze hem. Het nice maatje, maas beginnen en dan, nou dat elke niet in de roep praat. Zeg jou dat ook zo? Ja. Ik denk dat bij een Maaskranten zit het dichter bij het nijs van het dag ervoor. Dat vind ik aardig. Maar wat mij ik heel aardig lijkt, we hebben nou een hele dag om een onderwerp op te pakken en uit te werken. Wils nou, het Fries Dagblad maakt het, nou maar zeggen 40-50% van de kranten Maas. Maar dan is het verschil dat je jongens, dus midden in de nacht kun je nou dus ook nog wat van? Of op hele letterwoorden? Nee, wij uiteindelijk is die dagjaarlijks van de goed. wordt te drukt. Ja, dus dan houdt het op. Maar wat ik zeggen wil is dat wij maken nou de kranten van de helft ongeveer van Maas 6 en Alve. Nou, dat is vreselijk het werkje. En Assen beginnen we om 8 uur, zeg ik maar zeggen. En dan komt middags de orenploeg, dus dan haast volle met tijd om een kranten te maken. En ik denk eigenlijk dat we dat Assen niet lezen kennen in kwaliteit. Waarom hebben we dat nooit jaren die dan? Dat het zo goed is. Omdat het maakt alle keer wel passen in de drukkerij vanzelfs.
Dus nou, het Dijblad is even zien, dat het natuurlijk al wat langer lien dat de Maarskrant worden is. Medisch? Het Dagblad van de Noord. Dagblad van de Noord, ga ik het toe. Dus de partij die ren ik al een skofje. En tegelijk wie het zou op mezelf past bij het Frieske bioritme, dat past ik wel een medieskrant erbij. Ja, want krantlezen ben ik wel wend aan. In Friesland hebben we net zoveel files, dus je kan betiet op een paard, je bent net let ben waarom. Maar tegelijk is het ik zo dat die ideale medieskranten die is een beetje zo'n fjouw roeren. Maar tegelijk, we hebben nou een heel goed functionerend bezorgingssystematiek, om het zo maar te zeggen. En dat slag het gewoon net om alle kranten altijd de fjouw roeren. Dat is gewoon net mogelijk. Nee. Dat betekent dat heel soort mensen die ik drok had, die ben om jou bezijzen thuis. En dan is er maar een heel kwartiertstip eigenlijk. Ja, maar dat heb ik nou met mijn Waarskrant ook. Als ik maar eens de kranten pak en ik moet daarna nog bannerskwallen brengen en ze eten aan en de bakjes en ik moet nog in de auto zitten, dan heb ik misschien 2 zinnen lezen. Maar dat betekent toch dat uiteindelijk de nieuwsgierigheid om die krant even te lezen. Nee, want dat ik dan thuis kom om zo'n uur, zit er altijd nijzing. Nou, dat is net wie. Nou, dan heb ik een heel soort nijs al, of al jij het op radio of op het journaal. Nee, maar dat is nou correct even wat oors, want het is nou eigenlijk oorsom. We gaan nou wel eens, of het Fries Dijblad of Leeuwarden Kranten, had verhalen van de lezer net altijd wie dat die bij ons wij komen. En dat dwarrelt dan uiteindelijk de media in. En nou, op het moment dat Stomaars de kranten pakt, of het nou Fries Dijblad is of Leeuwarden Kranten, dan haast er de verhalen en van die 10 vak denk je van, dat spiekt. Ja, maar je kunnen nou ook minder makkelijk denken, hey, die Omroep Friesland, die zou een prachtig verhaal, dat doen we nou even op. Of de Volkskrant heeft nog een mooi verhaal. Nee, maar want dat is wel goed als dat zei, dat klopt. En mij op zit zin net. Want volgens mij, het wordt alleen nog maar meer van belang dat Leeuwarden Krant, die hield ik voor het Fries Dijblad, wij kennen de ering lezen met uw eigen verhalen. Dus meer regio, bedoel je? Ja. Dat met de kreeft wezen? Dat is vanzelf sowieso de kreeft. En kijk wat Lutzen zei, op het moment dat we in de tijdspannen van een dijde meer tijd van hebben, dan worden de verhalen worden er beter van. Ja. En tegelijk is het ik zo, want dat helpt natuurlijk. Ik jij om me heen dat ze bij de Telegraaf wat nerveus binnen over Friesland, omdat er een soort lezers binnen die willen en graag het regionale lijst. En de Leeuwarden Krant had ik een heel degelijk onbod van binnen en boetloon. En dat bloot ik zo. Ik zal het even vragen aan de man die hier zit, want het is Jaap Anema, want die gaat alle dagen mooi de kranten erdoor uit, 10 jaar lang al. Hier heb ik het spul mooi, hè? Ja, ik zie het denken. Hij maakt nou het Dijblad, de Leeuwarden Kranten, dat ziet ons Kofkebuik, de Telegraaf er nou ook bij. Keer je nog wel op die fiets? Slaagt dat wel? Makkelijk. Ja? Ja. Hoezo? Ik ben begonnen met 10 jaar met een dikke 50 kranten. Alleen nog Leeuwarden Krant? Dat was alleen nog Leeuwarden Kranten natuurlijk. Toen kwam steeds minder abonnees. Nou, ik denk Fries Dagblad erbij. Wie ben mooi, dik 50 kranten. Nou, en dat teerde weer in. Dan kwam de Telegraaf bij. Dus in het zien niet iets zit ik op liegevolle kranten. Dat is wel skokken trouwens. Ja. Want, maar kleer, dus jou maakt dat rondsimatie. En wat je nou van de media historisch denk ik. Ja. Even een slag te raden. Ja, precies. En nog maar mensen sprutsen? Ja. Zijn ze? Ja, nou, de laatste keer dan, hè, want dat het aan mijn appetiet, maar dan denk ik dat ik net maar niet in kom. Nee, zou je hoe er al? Nou ja, een beetje eerder denk ik. Ja. Ja, dat worden kwarte nachtjes dus. Maar even hoe, wat bedoel je ook om mensen net? Wat zei je er eens van nou, dat het de Maaskranten werd? De meeste mensen die ik tref, het net goed. En waarom niet? Nee, ze zeggen, ja, misschien is daar niet een gewenning, dat daar niet de Maaskrant is, dat zeggen ze, dus ik prima. Maar ze ben nou een heel soort nou, nee. Ze zouden nou meer of zoeken een tolle woord brengen met die, dan zoek ik het nou prima vinden. Ja, dus dat kan nog. Ja. Ja, nou, dat is doe wel net nou. Maar... En ze maakt je hele goede verhalen, dus die kun je nog wel een weekend lang lezen. Maar dat weet ik een hele dikke kranten, dus nou, want er komt een heel soort nij zien. Dus ik ben nou de hele dag nodig om dat ding te lezen. Ja. Oké. Ja, dat wordt nou correct zo. Ja, Kooistra, dat moet je wat zeggen. Even in aansluiting op wat Hans zei. Een krant brengt net meer het nijste nijs. Dat doe je hem. En dat doet internet en Twitter en weet ik het wat al, nu.nl. Dus de kranten die binnen al verloren in functie. Net meer het nijs te nijs brengen, maar wel de uitduiding van het nijs, de feiten op een rijtje, een analyse, een commentaar, een oortjog. Wij vernemen heel tijd meer dat meesten die kranten ik als zodanig zien willen. Dat is nou, we het jet, we het zongen. En dan wil ik eens even lezen wat uw krant daarover zegt. Dat is het eerste. Het tweede, het Fries Dagblad en Hans ik, wij hebben verhalen die in die zin net actueel zijn. Als het gaat over een uitstalling, of over dit, of over dat, een nieuw boek, een interview met een schrijver. Dat zit er jaren in.
Maar als je dat mooi lezen, Ja. of snijden, het begint mij te volgen op een tijdschrift liedje in de zaak. nee. Maar je voorstellen, wat wij nou om deze dagen die hebben, is dat een van de collega's die had de live tweet van de LC. Ja, dat heb ik zo, ja. Nou, dan komen daar binnen er letterlijk duizenden mensen die dat volgen. Ja. En dat hebben we geserreerd die gewoon geen details. Dus daar heb ik heel bewust al ronde, hè? Dus ja? nog even een kwartje. Oké. En vervolgens, ik verheug me in die zin op de kranten van morgen, omdat Jantine Boer, die had in de rugzaken had ik een heel soort dingen zien die we net op televisie zag. We hebben nog op de radio niks hoe je en dat ben ook klassiek verhaal voor de krant. Oké. En wij hebben hier zo'n verhaal achter u zitten. Jonge studenten die het uit haarzelfs naar zijn rug gaan. Tegen dank, heren. Succes met de kranten. En jou ook. Ja. Je moet het mooi betierd, hoor. Ja. Nou ja, het kind skelen. Ja, maar Hè? ik ben goed. Ja. Kop in de wien. Ja. Mooi, heren, tegen dank. En wij gaan dus verder met de mensen die het bij een hele wichtige zaak was. We Jasper, we kunnen net omheen. Geen advocaten, geen journalisten, maar mbo-studenten. En dan gewoon onder het werk wil ze eens vrij binnen verskwallen. Ja. Aafje, hey, ik zal krekken even. Hè. De kist een heel soort dingen dwam, skwallen. Kist een heel soort kanten uit. Leuke reisjes maatje. Ja. En je bent daarbij de Seel Jasper is een geruchtmakende zaak. Ja. Kist die nog iets waarom Helly van Juste waarvan stocht, ja, dat zit ik nooit weer viert? Ja, ik kreeg vooral kippenvel van toen hij eigenlijk de woorden zei van doop is van mij. En dat merkte ik wel in de zaal. Iedereen kreeg er heel erg kippenvel van. En ja, iedereen werd ik wel emotioneel. En dat zal ik eigenlijk net meer vierten van dat iemand dat kan sissen. Ja. Zwijp, hoe wie dat met jij? Nou, wat bij mij het meest is bijgebleven is toch wel de nabestaande verklaring. Je hoorde gedetailleerd wat er gebeurd was. En ja, dat was wel even een moment dat ik een traantje wegpinkte. Ja, zeker. Dat was, Sven? Nou, bij mij weer het echt daarna bestaan. Ja, want je hebt een verhaal van 14 hier, hoe hun het gaat beleefd. Ik vond het hartverscheurend. Ja, want je bent hoe oud bestaan? Ik ben Jontje. Ja, een Jontje. Hoe oud wie is dat maar die zaak? Nou, ik weet er nog net in. Nee, ja, wel. Het ja, trek je niet link, vind je niet. Dus van wie ik zei. Nou ja, je hebt het al hier dus net mooi maken, maar wil volgen. En nou dus de squallen. Ja. Wat een aparte opdracht. Lees even niet waarom je als juridische, ja, wat is het, zakelijke dienstverlening, juridische tak, derde tam haaien. Wat voor docent heb je? Nou, wij een hele leuke docent. Ja. Maar ze moest natuurlijk wel van ons directeur toestemming vregen. Maar wij zijn er al heel lang mee bezig. We hebben een rugzaak naspelen en is ik een rug erbij wist van hoe wij dat hadden. En ja, deze zaak is heel vol in Nijswis en ja, wij moeten daar een vonnis van schreeuwen. Ja, pittig. Ja. Hoe doe je dat, Swipe, met zo'n vonnis? Want ja, er komt zoveel ervaring. Je hebt juist er al in nog west en je denk ik nou de tweets wat volgen, maar... Ja. Het is ook heel lastig. Wat wij doen is proberen. Dus het zal niet het vonnis worden wat de rechter zal uitschrijven. Maar wat wij doen is wel alvast, we kunnen een artikel opzoeken. Dat artikel wat wij in ons... Nou, neem eens een voorbeeld. Wat is nou opzocht? Wij hebben in de auto ook al gezegd, artikel 289 Wetboek van Strafrecht. En op het nieuws is dat ook moord met voorbedachte raden. En wij kwamen tot die conclusie toen wij hoorden dat Jasper... zei van, ik zag Marianne fietsen en, in een flits en toen zei ik, die is van mij. En toen dachten wij van, dan moet je wel een plan hebben gemaakt. Want je zegt, die is van mij, ik wil seks hebben met dat meisje. En dan fiets je erachteraan en dan maak je een plan. En vanaf dat moment ben je bezig met het maken van een plan. Dus met voorbedachte raden. En je weet er nou wat de eerste is, hè? 20 jaar is er eerste. Ja. En de advocaat zei het nou van nou 12 jaar omdat er oorzaken binnen. Hij dat dan, want hij neemt dan Andrea Luten, die zaak. Ja. Dat is 15 miljoen. En hij gaat dan van de 12 en de 15. Wat zie je daar dan hoe op, Sven? Nou, wie zie je inderdaad ook verbintenissen naar oorzaken daar. En wat daar had oorspelen. En de meisje een beetje een afweging van. Ja. Aafje, want ja, leuk hè, dit komt daar bij hem op squallen en nou ja, het zal goed wezen, het zal net goed wezen, net iemand die er wat van je hebt, maar het is natuurlijk heel precair hè, je kan net zomaar roppen hè, de mensen zeggen, ja, hing je hem op. Nee, Voornaamst dat ook in die rugzeel, ja, dat er toch zo volle dingen spelen? Ja, heel erg. Het is wel, wij zorgen uit het juridisch eeg en natuurlijk, ja, het is heel erg wat hij had dient. Het is echt net voor Jan wat hij had dient. En natuurlijk zal ik steeds met levenslang krijgen. Maar uit een juridisch eeg kan dat gewoon net. En dan moet je gewoon goed zien en goed luisteren wat het hij dient. En alles onderzoek je. En dat is nou gewoon heel belangrijk. Is er ook wat verhoren in die beeldvorming ten opzichte van de dieren?
Omdat het hem juist de Jernest en zo, en Seerst? Ja, ik zie nog net echt een beeld bij Jasper S. Maar toen ik hem juist zeg, dacht ik echt van... Wow, dat vind ik wel apart. Want van sommige mensen verwacht dat ze iets doggen. En bij San iemand, ja, dat ik net verwacht. Dat je dat zou kunnen bedenken en dat kennen dwan. Maar krijg je er dan een beetje sympathie voor? Nee, zoiets doe je niet. Nooit niet. Ik zag wel dat hij heel veel leed had. Hij vond het niet leuk. Hij moest huilen. Dus maar ja, goed, rechtvaardig dat... hetgeen wat hij heeft gedaan, ja goed, ik denk dat dat nooit is. En dat maakt het de Texas vreselijk ingewikkeld. Waarvan je won al verder echt als advocaat, misschien voor ruchter? Ja, ik nog wel een hele lange waai, maar ik zoek dat wel heel erg, dat zoek ik heel super mooi vinden. Maar ja, moet je nog wel lang leren. Ja, dromen binden. En ik hoop dat de droom uitkomt. Oké, wat gebeurt hier nou mooi aan? Want meestal wordt het een paar weken voordat dan de uitspraak komt. Ja. En hoe lang mooi hem debatteren? Volgende week beginnen wij op Squallen. Maar je hebt wel een mooi vastzetting maken, hè? Ja, dat zeker. Zeker. Ja. En dan de officiële uitspraak is zo 12 weken. Ja. Dat is altijd zo. En ja, dat gaan wij natuurlijk ook volgen. En wij krijgen denk ik 12 weken de tijd van Squallen. Oké. Interessant, vanuit de eigen van jonge mensen, studenten, op de jaren, hoe dat weer. Tegen dank voor je komst naar de studio. Zie ik je nog even met u? Ja? Gewoon wel, ja, snuit maar even verder. Ja. Ja, dan gaan wij verder met een volslijn ooronderdeel. Ja, en Aafje, ik weet het als je wist dat het is, maar er mag nog rieden, we moesten een vraag stellen aan die man die daarachter is. Ja, ik denk een man, dus mag even wat vragen. Ja. Kom je altijd op televisie? Kom je op televisie? Ja. Oh. Snijder, heb je al een idee? Heb je ook een vraag stellen? Een karakteristieke noos. Ben je regionaal bekend? Jij geen lood. Misschien met je. Ja. Weet je het al? Ja, wij weten het al. Nou, zei ze het eens. Het is uw zwager, Rindert Algra. Is dit Rindert Algra? Ja! Nou, ik hier net Joen. Algra, goeie, welkom. Ja, dat nou, het is zaal en dan. Ja. Dat is eerst te makkelijk. Hoe wist u hem dat die komen zo? Hoi. Nou, mooi dat je er binnen. Hoe is het met jou? Ja, poor best. Hoe is het met de lipjes? Oh, je moet even dit even vasthouden. Nee, ze hebben dat ons. Ja, niks. Die stem wat verdraaid. Regionale omroep, en ik heb wel eens wat stikken. Door die is ik te testen nog. Maar, nee, je toch het veel in West? Nee, ik net weer. Hij is net jong waardig. Ja, nou ja, maar je moet nou, want ik heb een berichtje van het nog nooit zo min West, maar dan. Nee, ik kreeg de stand terug. Nou, twitteren. Ja, vertel eens. Njochen. Ik plak van 6300 zo aan. Heb je dat wel eens mooi maken? Hoor je het site? Record. Is het echt een diepte record? Of ja, voor de zinstanders misschien wel een geweldige record. Hoe zorg jou er nou? Ik vind het begruttelijk voor de huisziekers, voor de nooiswargers die mogen heel graag het veld in. Die verheugen zich erop om 2-3 weken achter elkaar in maart mooi waar in het veld om te stappen. Derde liepen te vinden. En dat is helemaal bedeerd. Ja, maar het kind gaan ze nog wel. Dan laat ze gewoon lezen. Dat zal ik zeker gebeuren. Want de nooiswargers gaan haast niet het veld in om inderdaad de nesten te beschermen, de hoorn te beschermen en uiteindelijk zelfs de pieken te beschermen. Maar dat neemt net waar dat deze periode, dat deze aanpakt is, om zo maar te zeggen. Het slagreem op taart is er al. Ja, absoluut. Okay. Dat is als met de mensen praten, die bent er verdrietig om. Ja, nou, je draait maar keer dat maar zijn dingen om. Goed flink, hè? Dit is in principe, er komen wat vragen uit en gewoon een volle antwoord, Jan, hè? Zoek maar eens. Wat voor antwoord? Gewoon vol, net een skieterig. Johan, heel soort. Ik ken die vragen net, hè? Die worden van mij betaald. Nee, maar lezen mij weer rustig terug. Johan, heel soort baan hoor, maar gaat nooit langer volhouden naar zo'n hier. Binnen jou zelf gauw uitzoen of is het correct andersom? Het is van beide kanten wat. Ik maak graag verschillende dingen. Want dus ik vind zelf dat je nou in Iris 4 eigenlijk weer wat oors moet. Dan zeg ik altijd maar dan ben ik wel klaar mee op, bedoel. Maar ze ben meestal maar in Iris 2. Is het wel mooi. Ja, dan 2 en dan haal je het nog. Ja, dan hoor ik het dus nog 3 jaar langer vol. Dus ik doe het heel krap. Ja. Wat is dat in jou? Wil je altijd vernij? Of ben je onrustig? Hoe zit dat? Ja, ik maak graag wat oors dan. Ik ben dan weer nieuwsgierig naar je ding. En ik heb, met soms geluk, maar die roegel ik van de ene baan en het ene word ik in het oren werken. Wat wie de grootste teleurstelling voor jou? De grootste teleurstelling?
In het werk? Op welk in het Ja, werk? in het werk. Jongen, Dat wat je toch, een moeilijke vraag. Ja, ik ben nog 4 maar... De geruste teleurstelling. Nou, ik zou het net weten. Nee. Daar geloof ik niks van. Ja, nee, Dat wie toch in de tweede keer merk ik dat altijd een Hosanna. Nee, maar dat jij bij het spel. Ik heb een aantal teleurstellingen, maar om te zeggen, nou, dat weer de gerustste teleurstelling. Ik hier, wat dat betreft de gerustste teleurstelling is dat die kabinetten hielden vol. Misschien je daar eens wat langer een rit volhouden kunnen als kind. Oké, nou ja, je komt er nergens drama. Nee, we komen nergens, maar er is een vol ander. Oké, ik zal even zien. Want ik heb een 2. Grutte man moet een keerlijke kop houden van Beeligen en Vrotten. Ja. Ho! Ja, het kind twee kanten nu, hè? Dus, maar het gaat door judo en rugby. Oh ja, ik ben jou zit er graag om man in pakken, is dat? Ik heb vroeger mijn heel soort nog judo en daarna mijn heel soort nog rugby. En ja, dat weer echt voor mijn sporten. Ja, je bent echt een stevige kraag. Ik maak steeds, ik ben hem ophouden, net omdat ik het zelf hoor, maar omdat de Beelgen het net met wan wordt. Dus wat knibbels dat betreft, ze hebben vaak al knibbel en ja, eigenlijk al. Nee, die hebben bij mij het aardig goed hebben. Maar nee, op zich inderdaad de gewrichten. En dus zowel de jermen als de knibbel op een gegeven moment. Plus als je wat ouder wordt, dan herstel je langzamer. Dus zeker de rugbysport, nou ja, dan was een botsing in het veld. En als je dan jong bent, nou ja, dan heb je s'nachts middags een wedstrijd spelen. En dan s'nachts, nou ja, de maandags ben je wat minder bebelig, maar dan ben je er tienjes weer. Maar als je een periode ouder bent, dan ben je er pas de toonsjes weer. En dan begint het weekend en de training en de wedstrijd alweer. Dus dat op een gegeven moment, ik ben hier strijden in stappen. Oké, nou draai nog maar een keer. Nou zit je op een fiets, toch? Je fietsenplasticje is altijd... Mountainbiken, ja. Dat is een hobby die ik maar wat maak. Jou een oerke van jezelf gelezen. Ja, nee, we fietsen wel 2 horen. Okay. Net uit het woedse belikstennis. Johan is tweede keerlid bij het CDA en Peer keer in de wil van de partij stemt. Heb je daar ooit spiet van hoor? Nee, geen seconde. Huppatee. Want daar hebben we het een beetje al hè? Nou, wat is er fjouwer? Ga jou van het dier wel een iPhone? Nee, nog net. Het mag dan worden. Chocolade. Dat moet chocolade. Of in ieder geval iets zijn waar die net heen komen. Nee. Peers gooien. Ja. Oké, nou draai nog maar een keer. Dat krijg je dan. Hè? Had je dan zelf wat uit het niks vragen begint te stellen, dan zie je ze al op het kaartje. Oh, ik jij nou dat ik de lijst heen pak, maar het is leuker. Thuis ren je op het les op cowboylezers. Zoen je stiekem het les een cowboy wezen? Ja. Ja, wat dat betreft vind ik wel dat ik 40 jaar te laat geboren ben. En hier ik al misschien wel 100 jaar. Zeker of net? ik wil niet cowboylezen nog. Alleen thuis krijg ik net. Thuis denk ik altijd klompen. Maar ja. Dat is... maar wat heb je vragen of steeds nou nee, we beginnen nog even, we zijn hartstikke klaar. Maar vertel eens even wat doe de cowboy lezen. Waarom is dat? Nou, het rentnoffelijk hoe de fietsers net net verste maat zien. En als het hege wetter is, has natuurlijk voort niks. Dus wat wil je nog meer? Maar het leven van een cowboy? Wat vrij wezen in de natuur? Ja, heel veel van dat soort dingen spreekt mij wel om. Ik heb ik zei nou als jonkje, maar toen niet een zandje weer 2 in Amerika zitten. En dat is altijd wel een beetje kribbel in belangen. En zo nou dan ging ik weer om en dan kom ik op mijn cowboy lezen, dan maar 2 cowboy lezen weer om. Nou ja, dan mag je ze weer uitdragen. Ken je die film, Brokeback Mountain? Ik ken de namen van de film, ik heb hem net helemaal uit, jongen. Dat is mooi. Jongens, applaus voor... Dit is een jammer van seconde van de lippaaien, hè? Ja, nee, dat is echt. Ik heb een grutje met de serieuze lippaaizieker. Want bij je naaiszwergers, want er is natuurlijk altijd een discussie over het lippaaizieker. Maar bij je naaiszwergers die een grut had voor de natuur, hij grut had voor de weidevogels, voor de graaidevogels. En wat dat betreft jammer voor de discussie. En ik hier ze absoluut gunt dat ze een PDA meer vond in. Oké, tegen dank. Mag ik die microfoon weer? Ja. Blijf maar even lekker zitten. Want we beginnen nou de minuut. Er zit een vrouw met een step. Of zo. Ja. Er valt weer van alles bij mij uit. Ik ga even Sasje in. Goeie. Wat heb je al bij? Ik ken de cameraman er even op. Want dit is net een fiets en ik net een step. Maar wat is het? Het is een steppenbike. Het is een kruising tussen een fiets en een step. En het is zeg maar de buitenvariant van de crosstrainer die je op de sportschool hebt. Ja, ik zeg het. Daar zit ik wel in. Maar saai, hè? Nee, het is een vast stuur. Maar ja, dat nog net, ja. Hey, die minuut erin trouwens. Dan moet je even een oproep Oké.
Nou, onze stichting Bewegen voor Overleven is vooral bekend van de wandeltocht tussen Sint-Jacobi-parochie en Leeuwarden. En dit jaar hebben we ook een jongerenproject. En dat jongerenproject heet Stepping Forward. En wat we gaan doen is met 12 jongeren van Zuid-Limburg, Vaals, naar Zwarte Haan biken. Op deze steppenbike 360 kilometer om aandacht te vragen voor bewegen in relatie tot kanker. En vooral om heel veel geld op te halen voor KVF kankerbestrijding, gerelateerd aan projecten voor jongeren met kanker. Ja, maar de Albucers, ken dat net op zo'n ding? Nee, ik denk dat we niet echt, nou misschien 1 keer omhoog kunnen met een paar stevige mensen, maar de heuvels in Limburg zijn ons al zwaar genoeg. Wij hebben als doel om €30.000 op te halen en we zitten nu bijna op €20.000. Oh, knap. En daarom doen we een oproep aan alle kijkers van Omroep Friesland om onze jongeren en onze actie te steunen. En dat kan met een sms'je. SMS STEP naar 4333. Het kost €1,50 per bericht. Er zit geen limiet aan wat je per dag mag sms'en. Maar daarmee wordt het geld hartstikke goed besteed. Okay. Nou, bedankt. En Jos, zullen we nog even wat doen, hè? Ging jij nog op dat ding? Dat doet Sido. Oh, Sido, ging even op dat ding? Dat kondig ik even nog. Nou, dit wil ik wel eens even zien. Maak het Sido en Roentje. Zeg ik even dat mensen nog een tipje sturen kunnen naar je neetopvreed@omroepfriesland.nl. Oh, ga ik je tellen, ons. Ja, dat doet hij vrij krees. Dan wie dit neemt, ontnijden we Vreed.